Nou, de wedstrijdverslag ken heel simpel altijd in Grauw begin op hetzelfde plak. Dit is de man die hem al jongen had. Dit is ik een nieuwe skipper tegen Klaas van der Mul. Die is omkeeper opvallig op wat zijn. En ziet een meter op jou. Die denkt ik van dat het misschien nog wel wat bibberig wezen kan. Had je zo'n eerste dag. Nou, dat wie ik een lange sleep die het voortgaan. Bij de Halbertsma-fabriek in Wij en dan de Pikmaroer en dan op de Wiedie. En daar waren ze pas loslitten. Want de start moest nou wezen op de Wiedie hier. Dat wie net oors. Die start wie bij de PS3, dan naar Sittenbos 3, dan weer waarom naar de 10 heen en weer om het eiland heen en dan weer waarom. Die start, ja, dat weer wel heel frappant. Daar zit en dat zo hem. Dit ben dus de onderste skippen en die zoen joert dus ik de baas wezen. Ljouwert zie het erbij, Lemmer zie het erbij, Grauw zie het erbij, Langwart zie het erbij en die zoen baas wezen. Maar waarom? Wie die nou baas? Er gebeurde eigenlijk iets heel vreemds in dit stuk van zaken. Want je die oren skippen, die konden hun eigenlijk dwingen zo lang mogelijk trotten varen naar die orenbootjes. Maar wat dienen ze? Ze gaan al in ree. Ze waren benauwd voor de drokte. En dat betekent dat die orenman helemaal terugkomen kunnen zoen. En dat Lemmer en Grauw voorlopig en Langwart, dat wie in de eerste skippen die te zwargen, dat ze goed in het klassement komen van deze Dijverjoer. Is die een mooie koeltje, een beetje meer als van de mond. Nou, je ziet de lemsters hier voorbij stoen binnen var iedereen losgang. En dan komt Ljouwert direct nog aan. Maar ja, dan moet Ljouwert weer op de Lemmer draaien. Het is altijd dan een beetje behind natuurlijk in Grauw. Want ik de wie die hiet wel wie die, maar sa wie die nou ik weet net. Nou, de Lemmer is voorlopig baas, want daar moet dus Ljouwert op draaien. Hoe komt het dan met Langwart? Nee, ik denk dat Langwart ik maar achterlangs met jij en die moet zelfs ik nog achter Ljouwert langs. Nou ja, ze hadden dan mij dat van te krijgen dat het alweer wat een griebus is, zeker in zijn eerste cruiserekje. Want dan ging je deun achter elkaar langs en dan maak je paard wat ziek je. Een prachtig gezicht van de meesten dat die dat joggen. Maar het wie en het eerste cruiserek wie ik nog wel mooi, want dat wie een stuk of 5, 6 slagen stiert erin. Maar dan komen we dus bij de heugste tonnen en dan komt Langwart, is er aardig tussen Troscoot en die komt onder bij de tonnen. Nee, dan gaat Lemmer stroest er dan toch oerheen en dan moet Langwart voorlopig even belezen aan, maar die zielen naar een mooi tweede plakje ta. Maar de lemsters liggen dus voorop. Nou, dat lijnen ze vorig jaar ik in Grauw zo'n ze het diskeer wel horen kennen. We zien er heel benijd naar. En Langwart, de shows al eens even achterom van wat komt er achter u aan. Nou, een heule griepers. En dan zie je dat bij namen de hele mannen die hier even deun achter wat zijn los. Maar en dan var Zuidwest ook ergens parkeren om die tonnen te komen. Er was geweldig zielde wie in Huldal eigenlijk geen ervaringen. En dat is op dat nauwe wetter dan toch wat te sissen. Nou, en dan krijg je dit prachtige gezicht. Hè? De hele vloot die gaat op wij naar de 10. Prachtig is dat. Eerste fjouwer is er wat uit, want Ljouwert scoorde ik nog gewoon. En Grauw kwam erbij. Ja, die fjouwer die lijn voorop. Grauw bezocht het even binnen terug te komen bij de Lemmer. Maar ja, Lemmer zit Jaap Jongsma achterop. Nou, die zwaait wel de deun bij de tonsjes en de boordjes langs gaat. Dus die komt er echt net tussen. Grauw beziekert het. Ljouwert beziekert het. En daarachter, ja, dat is werkelijk schitterend. Hoe die man al je bezochten om zo heug mogelijk daaruit te komen. Want daar weer al een griepers. En dan zo je dat snitst altijd wat oors door. Die gaat dan weer naar beneden. Die denkt van misschien heb ik daar wel wat meer loop, wat meer wien. Want die oren die komen er wat achter de bosjes te zitten waar de wien bij komt. Maar het weer dus een prachtige set. En dan kom je bij de 10. Ja, en dan moet er wat gebeuren. Snitsen hier hult tegen bij de boordjes langskomen. Die is dus wel van een ongeveer 12e plak opscoot naar een 4e plak. En Bol zit er vlak achter. En zij zoen dan dat gotje naar de voorsenta, de kopgroep om in Tour de France te spreken. Daar zoen er naar bij komen. De rest zoen daar net meer in slagje. En Pieter Meter had je wel wat nonchalant de handen in de boezen. Maar het wie daar ik in de 10 een beetje een drokte van je wel. Dus de eerste fjouwer die kwam er wel terug. Dat wie geen probleem. En Snits en Bol zit ik nog wel. Maar dan komt die oren. En die komen er scoren er alweer in elkaar. En ze willen alweer om het heugste. Want ze weten nou, je moet een goed plakje hebben. Want er zit net zo heel volle in deze route. Dus ziek je en verrotten om dat plakje. Nou, het ging alweer deun bij elkaar los. De gieken bij elkaar boven deks. Maar net hier had de zaag uit de roef hellen. Zodat het er alweer nog bij zit. En hier zit Jelle Rijnga, Dirk-Jan Rijnga, die zei van zoek er nog tussen kennen. Zoek er nog voor de hele mannen om heug krijgen kennen. Nee, dat krijgt er net kleer.
De Lemsters lissen dus altijd naar voorop. De slag moest even om het eiland heen maken worden. En je short, er zit alweer aardig wien in. En dan komt Langward er al weer achteraan. En dan komt Grauw achteraan. Ja, dat liep het alweer nog mooi. Maar dan komen we op de I weer. En dan zit de lemmer daar, die draait daar bij die bosjes. En die oren, die zielen gewoon terug. Dat is Grauw. Grauw zielt gewoon terug, hard snijden, tonneta en Lemmer maakt er achterlangs. Dat die met een heul eind achter Grauw los en die maakt ik nog achter Langwar los. Dat die de grote misser van de Lemmer. En Grauw komt dus het eerst om het tonnen. En hij eerder bleef mij die skipper Douwe Visser. Hij doet even de hand om hem. Jongens, wat mooi. Hij raasde het even nu. Helemaal clear, want hij leidt voor en hij weet wel, het is verschrikkelijk moeilijk om elkaar voorbij te komen. En Jaap Zwager die denkt aan het Langwarder roer van, nou ja, dan maken we maar zien dat we een tweede plakje horen kennen. En dat is misschien wel mooi. Snits en Bols het bezachten wat naar voren te komen. Zie het elkaar mooi wat dwars. Snits zoe uiteindelijk dan toch nog op een vierde plakje rijtje. Maar Bols het bleef op het zesde plakje hingen. Want dat houdt Leeuwarden nog farm. Zijn broer ziet een meter. Mooi, prachtig. Het onderskip even zien is mooi in de pot gaat zetten. Nou, dan kan Pieter Mederik verder in deze race. Maar je in Grauw die zoeken alleen maar uitrennen. En die gaat op wij naar de finish. En de rest bleef ongeveer op hetzelfde plakje. Ze zitten daar achter Langwar en de Lemmer. En dan prachtig een show voor het publiek. Als je dit zou joggen. De nummers 4 en 5 en dan komt de rest daar achterom. Nou ja, dit is Grauw alweer op wij naar de finish. Want die zou alleen maar de show vervol maken. En hij is verschrikkelijk blij. En ik, die man van Langwar, die hem nog zo bin verschrikkelijk blij. Maar de grote winnaar van Joert in Grauw op de Pekmar en de Widi, dat wie is Douwe Visser van Grauw.